Doorbrek. Kom op. Oké. Kijk maar even. Wil pakken? Oh, maar. Oké. We zijn van 24 hier van Rom begonnen. Maar het Fries kampioenschap bankdrukken. En we hielden nou rond de snor hier de 24e keer. En je hebt dus 2 speciale winnaars. Ja, we hielden een pagerseason en een pager. Nou ja, dat is op zichzelf al uniek. Wat ik dacht is dat ik 45 maximum kon drukken en toen was het toch 52,5. En toen had je gewonnen. Ja, En hoeveel drukt Paken? Ik heb een de snor en 140 kilo terug. 140? Allemachtig. Oh, wie 15 vliegen meer, hè? Sanjo? Wie 15 vliegen meer. Ja? Ja. Ik ben 120 wel. Maar dat lukt me niet meer. Ook raak ik wel. Dus zo ver ben jij nog niet? nee, nog niet, maar komt ooit. Ja? Ja, tuurlijk. Daar ga je wel voor? Ja. Ja, ik coach hem. Hij komt geregeld op mijn hak. Dan heb ik drukbankjes. En dan stomen we ervoor. Maar dit is de man, hè? Die had hier. Ja, hij was 4 klas stond. Ik ben ook een vriend. Wij zetten er altijd deur. Ja, In het belang van de sport. ja, daarom. Het is een stukje van je leven. Hè? Zo viel ik het altijd. Maar als wij eigenlijk niks doen, dan gebeurt er weinig meer. Nou, Wouter en ik hier van de week aan het zoeken, ja. Hij zegt, wij zijn uiteindelijk de persoon die op het moment het spul in leven houden. Nou, en dat wij er dan vaak roepen en dan doen we dat met volle plezier. Kist hem naar horen, de jongen? Ja, het respect voor Paken. Ja. Hij krijgt van Beppe goed eten en drinken altijd er is. Hè? En de meester erbij. Ja, de meester erbij. Hè? Nou, hier nou, Ademie. Doe maar ook maar vooraan. En nou je Ademie. Altijd als drukmakers met de lucht eruit. Juist. Het is leuk om het paken op te volgen natuurlijk. Zo voelt het ook wel een beetje? Zo voelt het wel een beetje, ja. Maar ja, dan moet je op een gegeven moment dus wel 170 kilo gaan Ja, drukken. ooit, hoop ik. Komt wel. En je vader dan? Nou, die was vroeger ook altijd fanatiek. Maar hij heeft sinds kort een ongeluk gehad. Een paar jaar geleden. En dus hij is helemaal... het is niet meer zoals het was. En als ik dan zeg... Ja pap, ik ga naar de sportschool. Dan doet het me altijd nog wel even een beetje pijn. Om dat hij het niet kan doen. Want hij zou graag met mij samen trainen. En dat was ook mijn bedoeling om met mijn vader samen te trainen. Ja, dat kan dus niet meer. Oké. Komt er wel, Rick. Ja, kom nog wel. Jawel. Maar die is nog herstellende... Ja, het is al echt een paar jaar geleden, maar het gaat langzaam. Maar zo af en toe gaat het wel beter. Ik denk dat menige 64 hier nog verdromen om dit naar Zuid man. Zul je net vaak meer, wij zullen je net volle meer. Het is niet zeg maar echt een typische Paken wat je dan hebt. hè? Nee, dat klopt. Ik ben trots op dat hij toch nog steeds 140 kilo zal drukken, kan drukken. Ja. 35. Dat taak niet maakt meer. Dat is de bedoeling dan, hoor. Ja? Dat ben ik wel. Je wil er steeds nog... Ja, daar wil ik al een paar kilo bovenop. En dat maakt altijd hoe je dan bent en nou, hoe je voelt. Ja. Ben je niet je verder, hoor. Maar dat blow je houden dus. Ja, ik vind de macht een mooie sport. Goeie. Wat ben je on, man? Even erom oproemen, hè? Aha. Het spel van de herberg wat overnoemen. Van de herberg? Ja. Dat is jouw burk. Nee. Paken maar even doen, hè? Oh, zo. Ja, maar hij hoort die dingen dan? Lichtmasten. Lichtmasten? Ja. In stadions of zo? Of, Nee. Alle gemakken, hè? Gewoon nog hier straat mooi beleid. Alle lanternenpijlen in de layout staan. Alle jaar? Ja. Nou, de hoofdzaak wel, ja. Die hij jou maken?
Joh, hij alle lanterenpijlen van jou maken. Nou, hoofdzaak wel, ja. Ik denk alleen wel 80% wel. Dat kent er nooit. Bij mij. Nou ja, ik weet eigenlijk net hoe vermoeid het is om een lanterenpijl te maken, maar... Nou, we maken heel goed draaien, dan maken we trekken toen in de dier. In een lanterenpijlfabriek. Ja, in Burm. Hebben we daar nog nooit weg. Nee. Maar we hebben direct nog zo'n ding. En wat wie dan jouw rol? Beetje paarspelen, hè? Waar speel je? Nee, ja, van alles wat. Lasje. Van alles wat. Ja, dat heb ik nooit benauwd dat lanterenpijl niet gewoon maken worden moeten. Nee? Nee. Ja, ga jij jongen. De wereld. En hij dan wel eens dat je in de auto zou komen en dat je denkt, goh, dat heb ik toch mooi maken? Nou, restaurant moet ik hebben langs. Ik denk, oh ja, die gaat direct nog.